Voor de 4e keer een tentoonstelling in zaal 10. Maar je bent al volle langer. Ja, we bestaan al zo'n 50 jaar. En we gaan in de hok zetten en daarvoor gaan we in de rotonde zetten. En na alle jaren hebben we een mooie show. Die gaat zondag leden. Ja, en we gaan nu, dit jaar zijn er niet ontje leden zijn de voetbal zien. Gewoon leden, die daar ben ik gewoon lid van de club. En echt voor de ring, samen de voetbal te ringen. Maar die doen net onder de shows mee. Op zich zit je van alle soorten voetbal zit je wat. Van kanarie tot parkiet en er zit een grote ijsvogel zit er en er zit wat pestvogels en een protelietse tropen, ik wil heel apart. Een ijsvogel is wel een hele bijzondere. Een hele bijzondere vogel, ja. Ze zijn heel moeilijk te kweken en het is gewoon een hele aparte vogel, lijkt me singeloed en zo. Ik zag hier op de tafel allerhande kleuren, formulieren. Dat zijn de keurbriefjes. Daar zetten de keurmeesters, elke soort vogel had een eigen kleur briefje. En daar staan kinderen opschrijven hoe de kwaliteit van de vogel is, de bevedering is en de conditie en de kleur. En dat kinderen daar op aan en dan daar jouwt er een punt. Dit zijn Bigelow-astrelders, Afrikaanse astrelders. Uw collega heeft maar 1 vogel voor zich staan, u heeft er wel 3. Ja, dat komt dit binnen laatst. De keuring is haast afgelopen. Dus dit waren de laatste 3 van de groep. En dan zoeken we dan de kampioen, eerste en tweede prijs uit. Hoe lang doet u dit al? Ruim 30 jaar. Je bent bezeten met vogelvirus en dan ga je er ook voor over. Ik zag jouw keurmasters. Dat zal volle werk. Die keurmeesters hadden dan, ze gaan ongeveer als een dij keuren, dan hadden ze ongeveer 80 vogels nodig. Keer ongeveer keuren dat ze gewoon normaal en dat ze gewoon goed keuren kennen. En dan 200 vogels ha. En die ene keurt kanaries, de andere keurt parkieten en de andere keurt tropen. Dus elke had zijn specialiteit. We hebben er 1 jeugdinzender en wij hebben van mij 5, 6 jeugdleden. Heel veel aanwas van jeugd is er niet, maar het is mooi gemixt van alles wat.